dan mee opbouwen. Op het moment dat je naar rechts gaat. Ja, vooral een stukje zelf van de olie. Dat is net mooi weer vandaag. Ja, dat was ik net. Ja, wij gaan hè. Dan minder gaan en de andere niet meer gaan. Ja, mooi. Ja, nee, dat niet. Ja, goed, jij moet ook hangen. Ja? Hé, zit dat al vragen willen? Ja, is prima. En nu? Ja, pardon, ik ga het niet te loslaten. Even kijken voor het terugkomen. Het puntje zijn er 5, 4, 3, 2, 1, 20. En wat moeten we doen? Loslaten. Naar achter vallen. Ja. Dik besterk. 2, 1, go. Oeh, bijna tegen de vol. Goed hè?